ben Sarah en ik ben 12 jaar. Ik woon in Driebergen. Misschien ken je me of heb je me wel eens gezien in het dorp. Ik woon vlakbij het sportcentrum Hoenderdouw, waar ik meestal 2 keer in de week ben om te korfballen. Ik ben dol op dieren. Dit is mijn hond Bella. Ze is een lieverd. Graag speel ik met haar. In mijn vrije tijd spreek ik het liefst af met vriendinnen en dan doen we vaak samen meiden dingen, zoals shoppen en nagellak. Op een dag fietste ik naar huis en kwam ik in het park een mevrouw tegen die bij het monument stond. Ze stond stil en legde een steentje neer. Ik fiets iedere dag langs dat monument, maar weet eigenlijk niet waarom het er staat. Wat een namen. Namen van mannen en vrouwen en kinderen die ten tijde van de Shoah uit Driebergen-Rijsenburg zijn weggevoerd en vermoord. Shoah? Shoah? Wat betekent dat eigenlijk? En waarom staat die mevrouw hier? Weet je, het is maar goed dat dit monument hier staat. Er zijn zoveel Joodse mensen vanuit Driebergen weggevoerd naar de kampen en vermoord. En trouwens, ik ben Hetty. Ja, ik ben Sarah. Dag Sarah. Staan er voor jou ook bekende mensen op dat je hier bent? Nee, eigenlijk helemaal niet. Ik was een beetje benieuwd. Ik zag het hier zo staan. En, ja. Voor mij wel. Kijk, mijn broertje Jacques van Roodspeijer en mijn opa en mijn oma Jacques van Rood en Betty van Roodhassel, dat zijn mijn opa en oma. En die zijn vermoord. Dat was gewoon echt heel erg. Ja. Vind je het leuk om foto's te zien? Die heb ik bij me. Ja, is goed. Oké. Kijk, dit zijn mijn vader en moeder en Jackie. Toen was ik nog niet geboren. Ja, en dan was Jackie hier ongeveer... Ik denk 2 jaar of zo. Mm-hmm. En even kijken. Dit is met... Kijk, hier heeft Jackie mij, draagt hij mij, daar is hij heel trots op, zie je dat? Hij kijkt heel trots. Ja, ik denk dat hij heel erg dol was op zijn kleine zusje. Ach. En dit was Jackie toen die 6 jaar was. Ja. En dit is in Driebergen opgenomen. Toen was die ondergedoken hier in Driebergen. Hmm. En hoe oud was u toen? Ik was toen 2. En ik was op een ander adres in Driebergen. Maar heeft u dus eigenlijk nooit gekend? Nee. Ik heb eigenlijk geen herinneringen aan hem. Maar hij was op de welgelegen laan. Hier heeft Jackie 2 jaar gewoond. Maar hij niet alleen. Er waren nog 8 andere Joodse kinderen. En die waren hieronder gedoken bij 2 hele lieve dames. De dames Holst. En die zorgden voor alle kindjes. En de kinderen hielpen ook met afwassen en opruimen. Ze vormden eigenlijk een soort gezinnetje. Maar helaas is het niet goed afgelopen. Nee. Ze zijn verraden door iemand. En de Duitsers zijn gekomen, hebben de dames Holst naar een kamp gebracht in Vught. En daar hebben ze vreselijke dingen meegemaakt. Ze zijn opgesloten geweest in een ruimte van 9 vierkante meter. 9! Met 74 mensen. Maar dat moet verschrikkelijk zijn geweest. Dat is verschrikkelijk geweest. Dat is niet te beschrijven verschrikkelijk geweest. Die moet zijn gestikt dan? 1 van de 2 is gestikt. Ja. En de andere heeft het overleefd. Maar die heeft verder zoveel verdriet gehad van haar zus die overleden was. En alle kinderen die meegenomen waren. Dat ze ook na de oorlog eigenlijk het leven niet meer op kon pakken. Het is altijd een hele verdrietige vrouw gebleven. En die kinderen... Die zijn allemaal naar Auschwitz gebracht, naar een vernietigingskamp in Polen. Ja.
En daar zijn 7 kinderen vermoord. Maar 3 zijn er teruggekomen. En was Jackie daar één van? Jackie die had ontzettend heimwee naar zijn vader en moeder. En zijn vader en moeder, dus onze vader en moeder, die dachten dat ze ook een veilig adres hadden. Een veilig onderduikadres. En die hebben Jackie dus laten komen. Dus die woonde toen bij mijn vader en moeder. Ja. Maar mijn vader en moeder zijn ook verraden. Het was toch niet veilig. Het was toch niet veilig. Dus uiteindelijk zijn mijn vader en moeder en Jackie ook in Auschwitz vermoord. En bleef ik alleen over. En hier is de tuin waar ze allemaal speelden. Wel fijn dat ze elkaar dan hadden. Ja, maar toch was het heel gevaarlijk in die tijd. Waarom was het dan zo gevaarlijk? Het was oorlog en de Duitsers wilden alle Joodse mensen weg hebben, dood hebben. En je ziet dat hier allemaal huizen zijn en daar konden best verraders in wonen. Dus ze mochten hier nooit praten over hun papa's en hun mama's en waar ze vroeger gewoond hadden. Het moet best moeilijk geweest zijn voor hen. Dat denk ik ook, want ze hadden natuurlijk best ook heimwee naar hun eigen ouders. En daar is het bos. En daar gingen ze ook vaak met de tantes naartoe. En dan speelden ze daar. Goh, haar broertje heeft de oorlog niet overleefd. Dat moet vreselijk zijn. Als ik me voorstel dat mijn zus er in ene niet meer zou zijn. Oké, we hebben best wel eens ruzie, maar ik zou er voor geen goud willen missen. Dit watertje, dat heet de fles. En dat het water was vroeger veel hoger, dus dan was het veel groter. Nou, dat is natuurlijk een ideale plek om te spelen. En dan gingen ze die kant op, naar de Zwitserse brug. Ze hebben hier eindeloos gespeeld. Toch wel vreemd dat precies hier Jackie heeft gespeeld. Op een plek waar kinderen nu ook nog spelen. En die Jackie, die heeft niet eens de kans gekregen om groot te worden. Als ik eraan denk, dan word ik daar erg verdrietig van. Maar hoe is het nou eigenlijk met uw familie afgelopen? Dat is een heel droevig verhaal. Jackie was bij mijn vader en moeder. Die zijn verraden en in Auschwitz vermoord. Maar zij niet alleen. Ook mijn opa en oma en mijn tantes en ooms en mijn neven en mijn nichten. Wow, zoveel. Ja, ik was de enige van de familie die overgebleven ben. De hele familie? Ja. En op de Arnhemse Bovenweg in Driebergen was ook nog een kinderthuis. Er waren ook 15 kinderen, 15 Joodse kinderen. Die zijn ook allemaal opgehaald en vermoord. En dat heb je ook gezien, de namen op het monument. Het waren er zoveel. Bent u hier nog vaak verdrietig om? Niet echt vaak. Maar er zijn momenten dat het toch heel zwaar is. Bijvoorbeeld toen ik mijn eerste kindje kreeg en moeder werd. Toen had ik zo graag gewild dat mijn moeder er ook bij was. En even om het hoekje kon kijken. En dat zijn gewoon hele moeilijke momenten. Maar gelukkig heb ik een hele lieve man gevonden. En daar ben ik mee getrouwd. En we hebben samen 4 kinderen. En die hebben ook weer kinderen. Dus ik heb een hele nieuwe familie waar ik toch weer heel gelukkig mee geworden ben. En u zei dat u zelf toen ook ondergedoken was in Driebergen. Waar was dat dan? Kijk, dit is de kleine Lolaan. Hier heb ik vroeger gewoond. In een gezin met 6 meisjes. Ik was de 7e. Maar het is wel heel erg veranderd. Kijk, ik zal je foto laten zien. Oh, wauw. Het is inderdaad veranderd. Ja, hè? Er is er nog een heel groot veld. Ja, dat was een hele grote tuin. Hier zitten we allemaal in de tuin. En wie was u? Ik was deze. Wat een raar vatpak. Dat zou ik zelf nou eigenlijk nooit aandoen. Nee, die waren gebreid en die kriebelden heel erg. En dan denk ik dat dit de jongste was? Dat denk ik ook. Ze heette Marijke, Maaike, Tukkie,
Joke, Annemarie en Klaartje ontbreekt. Ik weet niet waar die is. Ja, want jullie waren met z'n zevenen. Ja, precies. Ik heb hier toch minstens 2 jaar gewoond met al die pleegzusjes. En als de Duitsers dan kwamen, moest je dan niet ineens heel snel weg zijn? Of was u ook altijd in een klein kamertje, net als Anne Frank? Nee. We speelden gewoon allemaal met elkaar. Ik denk dat het niet zo erg opviel. Er waren zoveel meisjes dat er nog eentje bij zat. Dat viel waarschijnlijk, dat was niet zo duidelijk. En bovendien waren die buren er allemaal niet, dus... Moest u dan geen jodenster dragen of zo? Viel het dan niet op? Nee, ik was hier ondergedoken, dus dan moet je juist niet laten zien dat je Joods bent. Dus die ster is in Amsterdam gebleven. Nee, dat zou te gevaarlijk geweest zijn. Hier zaten we vroeger ook aan tafel, met z'n allen. Mijn pleegzusjes, dat weet ik nog goed, die hadden allemaal een zilveren beker. En ik had gewoon een kopje. En ik keek altijd naar die bekers en ik was best jaloers. Ja. Want ik wilde dat eigenlijk ook heel graag. Je hoorde er eigenlijk niet helemaal bij. Ik hoorde er niet helemaal bij en dat heb ik ook altijd gevoeld. Maar achteraf heb ik het begrepen. Die pleegzusjes die waren allemaal gedoopt. En die kregen bij de doop zilveren beker. En ik was niet gedoopt, want ik was Joods. Dus vandaar. Zo zie je maar. Fiets je naar huis, raak je aan de praat met een mevrouw die helemaal vreemd is voor mij, en kom je erachter wat hier in de oorlog allemaal heeft plaatsgevonden. Niets om vrolijk van te worden. Als ik Hetty was, zou ik me nog steeds heel naar voelen. Eigenlijk zijn haar broertje, haar ouders, haar oma en opa altijd grote onbekenden voor haar gebleven. Jackie, deze is voor jou. Na deze ontmoeting met jouw kleine grote zus zal ik jou nooit meer vergeten.